Ik loop al jaren te roepen van ik ga een keer meedoen aan de Passion, maar ja, het gebeurde niet. En nou dit jaar wel, dus ik wil dit al heel lang heel graag. Mijn naam is Natasja van Elke Dag Feest en dit is het project Nieuwsgierige Verslaggever. En in dit project leren de kinderen om andere mensen te interviewen, om een artikel te schrijven. En extra speciaal dit jaar is dat we samenwerken met de Zeeuws-Vlaamse Omroep. Dames, wat gaan jullie aanstaande donderdag bij de Passion doen? Wij gaan bewoners en de wethouder en onze directeur interviewen. Misschien ook de artiesten. Ik ben Nora en ik ben 11 jaar oud. Ik ben Annabel en ik ben 11 jaar oud. Ik ben Nora en ik ben 10 jaar. Ik ben Fenna en ik ben 10 jaar. Hoi, ik ben Lise en ik ben 10 jaar. De processie met het grote kruis is nog steeds. Waarom wilde u meedoen aan de Passion? Ja, ik vind het zelf heel mooi dat bij de Passion het verhaal natuurlijk wordt verteld, maar dat door middel van zingen en acteren. En ik vind dat zo mooi en krachtig dat ik dacht van, daar ligt ook echt mijn passie. Maar ik vind het ook heel mooi om een verhaal te vertellen, dat ik het daarom heel graag wilde. Nou, in de eerste instantie dacht ik wel, want ik ben cabaretier. En als je als cabaretier meedoet aan een verhaal over het geloof, dan denken mensen vaak nou. En dat dacht ik zelf ook in het begin. En toen zei een vriendin van mij, die zei, ja, maar het basisverhaal, dus over hoop en liefde van de Bijbel, daar is niks mis mee. Want eigenlijk kan je de Bijbel tot 1 bladzijde samenvatten en dat is hoop en liefde. En daar is niks mis mee. Omdat het niet meer zoveel voorkomt dat er zo'n grote live show te doen is op de televisie. Maar bovenal is dit zo'n prachtig verhaal wat altijd verteld moet blijven worden. En wat vindt u van de rol die u heeft gekregen? Ik ben Pilatus, ik ben eigenlijk niet zo'n goede man. Ik heb geen ruggengraat. Ik ben degene die Jezus uiteindelijk zeg maar tot het kruis veroordeelt. Maar ik krijg later wel een beetje wroeging en schuldgevoel, ja. Ik vind het heel erg leuk dat ik een van de discipelen mag zijn. Dat doe ik met een hele leuke groep met mensen. En iedereen sowieso van de kast is heel leuk en heel getalenteerd. Dus ja, vind ik heel cool. Ik vind eigenlijk de scène tussen Judas en Jezus, dat Judas hem verraadt en dat hij hem de kus geeft, vind ik eigenlijk altijd wel heel ingrijpend. Want het gaat gepaard met heel veel emoties. Met ook gevoel van liefde, verraad, ja, worstelen van allerlei gevoelens. Dus dat vind ik altijd heel mooi. Ik vind zelf, waarom fluister ik je naam nog, van Eva. Eva Simons, die Maria speelt. En dat is een heel mooi nummer. En nou ja, dat doet ze fantastisch. Dat vind ik het mooiste moment van deze Passion. Hoe oefent u voor zo'n groot live optreden? Dat vind ik te gek. Volgens mij, wat staan hier? 20.000 bij 15.000 mensen? Ja, precies. Er zijn heel veel mensen. En dat vind ik geweldig. Want in theater normaal is het maximaal 1000 man. Soms wel eens 1500, maar dat is het dan wel. Dit is toch een beetje alsof je Taylor Swift bent, vind je niet? Ik vind het echt heel tof om voor zoveel mensen vanavond live op te treden. Ik vind het zo cool dat er ook zoveel mensen gaan kijken. En kijk hoe groot het hier ook is allemaal, toch? Het is echt heel leuk om een keertje mee te maken. Nou, in de Passion vertelt een verhaal over liefde, maar ook over verlies, over verdriet. Dus het is heel belangrijk om dat verhaal te vertellen. Maar we vinden het ook heel mooi dat het evenement, wat je normaal altijd op de landelijke televisie ziet, wat altijd heel veel mensen trekt, zowel op het plein als op de tv, vinden we heel mooi om dat naar Terneuzen te halen, om Terneuzen te laten zien. Vindt u het leuk dat de Passion in Terneuzen is? Ik vind het heel leuk. En waarom vindt u het heel leuk? Omdat het een mooi evenement is. Hè? Dus het gaat ook om een indrukwekkend verhaal, maar het is ook een evenement wat mensen bij elkaar brengt. Allerlei mensen komen naar Terneuzen toe en willen allemaal hier zijn. En het gaat ook hele mooie beelden van Terneuzen opleveren die heel Nederland gaat zien. Dus als je dan zelf uit Terneuzen komt, en dat doen jullie volgens mij, dan moet je vanavond maar heel trots kijken. Een soort van reclame voor Terneuzen. Dat is het toch? Als je ziet wat er nu allemaal al gebeurt en hoeveel mensen er nu al in Terneuzen zijn, dat is hartstikke leuk. Vindt u het leuk dat u mee mag doen met de Passion? Ja, ik vind dat zeker leuk, omdat het is leuk om te zien en ervaren hoe dat achter de schermen werkt. Zo'n grote productie, zeg maar. Vindt u het belangrijk dat kinderen dit verhaal leren kennen van de Passion? Nou, ik vind het wel een mooi idee dat ze zeg maar, het bekende Bijbelverhaal nu naar de moderne tijd brengen. Dus dat je er iets bij kan voorstellen. Anders zijn het misschien oude woorden en snap je de Bijbel niet helemaal. Dus nu gaan andere mensen die normaal de Bijbel niet lezen misschien denken van hé, wat zit daar voor goede dingen in dat verhaal. Dus
dat is mooi. Wat heb je geleerd over hoe je een goed interview voorbereidt en uitvoert? De vragen alvast voorbereiden en een paar keer doornemen. En het is misschien ook wel slim om met iemand anders het interview te oefenen. En waarom denk je dat het belangrijk is om dat kinderen zo'n project als dit draaien? Het is gewoon heel leuk om te doen en ik denk dat het ook gewoon heel belangrijk is. Omdat je durft, na dit project durf ik nu veel meer op mensen af te stappen en iets te vragen. Zou jij later ook verslaggever willen worden? Niet per se. Ja, mij lijkt het wel leuk. Ja, mij lijkt het ook wel leuk. Mij lijkt het ook wel echt heel leuk om te doen. Ik weet het nog niet per se.